In deze no-rijstige boaterstuin hongen er een soort jongeren om. Ze terroriseerden de buurt. Die intimideerden de kleinere kinderen hier. Rommel achterlaten in de speeltuin, dat niet opruimen. Eigenlijk niet meer aanspreekbaar zijn ook voor de buurtbewoners. Als ze wat ervan zeiden, dan een grote mond en alles. Dus dat was eigenlijk wel heel vervelend. Door de intensieve gearwerking tussen een jongerenwerker, de gemeente, het Centrum voor Jeugd en Gezin en de politie is daar nou een eind aan kwam. De groep is wat uit elkaar vallen, omdat we de groep benaderd hebben in zijn geheel. Dan zie je heel vaak in zijn groep binnen een aantal leiders en een aantal volgers. Nou, de volgers die vallen al heel snel af. En de leiders, daar ben vaak ik wat meer zwaar genoeg. En de kracht die we er nou hebben, is dat die jeugd naar het Centrum Jeugd en Gezin gebracht worden. Want daar zitten we meer in de hulpverlening. Minister Opstelten liet hem van de morgen bijpraten hoe deze aanpak. Dat is een voorbeeld voor hoe het moet, hoe je dit moet aanpakken. Er bovenop zitten en het niet loslaten. Vindt u dat dit op meer plekken ook zo moet gebeuren? Ja, zeker. En daarom had erover gehoord. En ik wil de mensen even gewoon in de ogen kijken die het doen. En ik vind dit echt een voorbeeld hoe je dit in andere delen van het land ook moet doen. De boaterstuin is een van de 6 locaties in Haas dat jongeren veroorlast zorgen. Op 1 locatie binnen nog problemen. Vrouw Breidenbach gaat ervan uit dat het probleem bij de boaterstuin helemaal oplost is. Omdat de ouders van de hingjongeren inschakelen binnen. Sommigen die zitten dan, hebben van de ouders dan wel gehoord dat ze activiteiten meegeven, dat ze gaan vissen. Dus dat ze wel weer wat op andere plekken wel weer zitten. Maar dat ze ook echt wel weer activiteiten meekrijgen om iets te doen.